Goedendag, mijn naam is Corien Glaudemans. Ik werk bij het Haagse Gemeentearchief als wetenschappelijk medewerker. En samen met Henk Ambachsheer heb ik in de afgelopen jaren onderzoek gedaan naar de oorlog in de lucht boven Den Haag. Er heeft zich veel meer in Den Haag afgespeeld dan wij tot nu toe wisten. En dat verhaal hebben wij vastgelegd in het boek dat gisteren verschenen is en nu verkrijgbaar is in de boekhandels. Het boek Oorlog in de lucht, Den Haag 1940-1945. Bescherming, oorlog en wederopbouw. Oorlog begon natuurlijk op 10 mei 1940. Maar al de jaren daarvoor was zowel de Haagse bevolking als het Haagse gemeentebestuur zich zeer zeker van bewust dat de stad beschermd zou moeten worden. Particulieren die maakten schuilkelders onder hun eigen huizen. Nou, laten we zeggen, zeker vanaf pak een beet 1938 ging overal in de stad schuilplaatsen aanleggen. Op de foto beneden zie je een werklieden die bezig zijn met het aanleggen van een schuilplaats op de Albertijnstraat. En daarboven is afgebeeld de schuilplaats die lag aan het einde van de Valkenboslaan. Ze waren nog tamelijk eng hoor. Als ik die afbeeldingen zie, denk ik van nou, om daar te zitten, dat moet donker en heel onprettig geweest zijn. En ik weet van mijn schoonmoeder, zij is geboren in 1926 in Den Haag. Die vertelde mij, ik ben één keer binnen geweest en daarna durfde ik nooit meer. Den Haag had ook een primeur. De eerste gasvrije schuilkelder van Nederland stond in Den Haag in het Hartjescentrum. Aan de overkant van het huidige stadhuis, op de hoek van het Spui en de Grote Marktstraat, bouwde de Joodse ondernemer Jacques Levi Lasse zijn grote warenhuis genaamd Maison de Nouveautés. En onder het warenhuis kwam een grote schuilkelder voor ongeveer 400 mensen. En die schuilkelder stelde hij open voor de Haagse bevolking. Beneden is een foto van een mevrouw die komt uit een zogenaamde Andersson schuilhut. Daarvan stonden er ongeveer 1000 in Den Haag. En nou lijkt het met al die schuilplaatsen en mensen met particuliere schuilkelders en schuilplaatsen dat het heel veel was. Het was best veel, maar wanneer je het omrekent was er nog niet plaats voor nog geen 5% van de Haagse bevolking. De rest was eigenlijk niet goed beschermd. De gemeente vond al snel dat de Haagse bevolking voorbereid moest zijn op een mogelijke oorlog. En door de ervaringen uit de Eerste Wereldoorlog met de gasaanvallen was men opnieuw bang dat ook deze komende oorlog gasaanvallen op de Nederlandse bevolking en dan heel duidelijk op de Haagse bevolking zou zijn. Een hele vroege oefening, dit is een oefening van 9 april 1935 in de Grote Marktstraat, toont een groep mensen, het was opgezet door de gemeente Den Haag, die wilde oefenen wat er zou gebeuren met de bevolking en hoe men moest reageren op een gasaanval. Heel op de achtergrond, ter hoogte van de Bijenkorf, zien we heel veel mensen staan te kijken. En de krant Het Vaderland meldde, ja, het duizendkoppige publiek wat er stond was heel erg nieuwsgierig en eigenlijk vonden ze het meer vermaak dan serieus. Maar het had wel een serieuze kant, deze oefening. Want daarna volgde de oprichting van de particuliere Haagse Vereniging voor de Luchtbescherming in Den Haag. 10 mei 1940, vroeg in de ochtend, begon ook voor Nederland en ook voor Den Haag de Tweede Wereldoorlog. De Duitsers deden een inval in Nederland en in de vroege ochtend daalden ook parachutisten boven Den Haag neer. De Duitsers bombardeerden het vliegveld Ypenburg, daar landden ook parachutisten. Ze bombardeerden ook de kazernes, de nieuwe Alexanderkazerne aan de Van Alkemadelaan, de Frederikskazerne die daar in de buurt zat. Het hulpvliegveld Ockenburg bombardeerden zij niet, maar zij deden aanvallen vanuit de lucht en beschoten het vliegveld. Opgestegen vliegtuigen van vliegveld Ypenburg die in strijd gingen met de vliegtuigen in de lucht, met Messerschmitts, bijvoorbeeld de Duitse Messerschmitts, raakte al snel zonder brandstof en besloten te landen op vliegveld Ockenburg. Daar konden ze niet opstijgen, want daar was ook geen brandstof. Junkers probeerden te landen op vliegveld Ypenburg en werden daar beschoten door, nou, geloof maar gerust, de zeer dappere soldaten die daar lagen. De militairen schaakten de eerste golf van Junkers uit. Ockenburg werd in eerste instantie het vliegveld veroverd door de Duitsers.
Net als Ypenburg, maar er werd teruggevochten door het Nederlandse leger. Aan het eind van die 10 mei 1940 waren de vliegvelden weer in handen van het Nederlandse leger. Ook de opzet van deze actie is mislukt, want de koningin Wilhelmina kon niet gearresteerd worden en ook niet de Nederlandse regering. Dit is de enige actie, inval, van de Duitsers, aanval van de Duitsers in de meidagen van 1940 die mislukt is. Eigenlijk had Den Haag in de oorlog geen militaire doelen. Er waren de vliegvelden natuurlijk, misschien de elektriciteitscentrale. Maar de bommen die gevallen zijn op Den Haag, we hebben geconstateerd dat dat meestal misworpen zijn. Zoals op de Kiplaan, Eiberplein. De foto is gemaakt uit een raam aan de overzijde. Of het ernstige bombardement op het Westeinde. Daarvan had men ook echt zoiets. Waarom is het Westeinde gebombardeerd? En de enige conclusie die wij kunnen trekken is, dit moet ook een misworp geweest zijn. Anders is het met het bombardement op de elektriciteitscentrale aan de Marnixstraat. En zeker anders is het met het bombardement op Villa Kleikamp. Op 11 april 1944... dit jaar zijn nu 75 jaar geleden, hebben geallieerde vliegtuigen 's middags Villa Kleikamp gebombardeerd. Dat grote witte huis aan de overzijde van het Vredespaleis werd in de oorlog, daar huisvestte in de oorlog het Centraal Bevolkingsregister. Daar stonden alle kopiekaarten met informatie over de Nederlanders. En op verzoek van het verzet hebben de geallieerden besloten om de villa te bombarderen, zodat bijvoorbeeld ondergedoken verzetslieden of ondergedoken militairen, ondergedoken Joden, de meeste Joden waren op dat moment wel al gedeporteerd, uit handen zouden kunnen blijven van de Duitse bezetter. Het bombardement is niet helemaal goed gelukt. Niet alleen vielen er 65 doden, maar ook de kaartenbakken waarin alle gegevens stonden voor een deel dicht. En daardoor is maar een deel, schattingen lopen uit van 20-30%, verbrand geweest. Op 8 september 1944 begon er een heel nieuw hoofdstuk van de luchtoorlog boven Den Haag. Op die dag werden vanuit Wassenaar de eerste twee V2, Vergeltungswaffen, raketten gestuurd richting Londen. In de periode 8 september 1944 tot 25 maart 1945 zijn ongeveer 1000 raketten afgeschoten richting Londen. En er ging regelmatig wat mis. Een lancering mislukte. En die raketten die zijn een aantal malen boven de stad neergekomen en hebben delen van de stad verwoest. Oude Hagenaars herinneren zich nog, en die vertelden ook, we herinneren ons die rode gloed en we stonden te luisteren. Als het ineens boven de stad misviel, het geluid, dan wisten we, oei, het gaat mis. Ze vertelden mij, mijn vader stond al te roepen, rustig, rustig, hij gaat over, hij gaat over. Op de bovenste foto zien we een raket, een V2-raket, die is neergekomen boven de Riostraat en een deel van de Riostraat heeft verwoest. En op de onderste foto zien we de verwoesting van de hoek van de Indigo-straat en de Kamperfoelieplein. Op die plek staat nu een monument. Er zijn vele doden gevallen op beide plaatsen. Zeker in de Riostraat. Het was een ramp die dag dat er zoveel mensen omgekomen zijn en een hele huizenblok verdwenen is. De geallieerden vonden al snel dat er tegenmaatregelen moesten genomen worden vanwege al die V2's die neerkwamen op Londen. En in de periode laatste weken van februari en begin maart 1945 volgde de ene bombardement na de andere op de omgeving van het Bezuidenhout. Ook op Bloemendaal, waar ook V2-raketten werden afgeschoten. En de gevolgen zagen we in de stad. Niet alleen vielen er veel doden in de omgeving van het latere bombardement op Bezuidenhout, maar ook bijvoorbeeld hier bij de Goudriaankade. En een van de ernstigste bombardementen was ook die van 26 februari 1945 in de Spuistraat. Daar stond een lange rij mensen te wachten voor de centrale keuken waarop een bom is gevallen met ook vele tientallen doden. Maar het grootste bombardement, de grootste
ramp in de luchtoorlog is natuurlijk het bombardement op het Bezuidenhout. Op 3 maart 1945. Het bombardement op het foutief uitgevoerde bombardement. Het was geen vergissing, het was echt foutief uitgevoerd. Bedoeling was het Haagse Bos en het werd het Bezuidenhout. Verschillende oorzaken zijn er voor te noemen waarom de bommen op het Bezuidenhout zijn gevallen. We weten dat er ongeveer 550 doden zijn gevallen. De huizen die zijn gebombardeerd, die bouwvallen, die zijn op de foto goed te zien. Nadat de bombardementen hadden plaatsgevonden, is door vliegvuur nog veel meer in het Bezuidenhout verwoest. En daarop volgde aan het einde van de dag nog een tweede ramp. En dat was namelijk, de Duitsers gingen gewoon verder met het afschieten van de V2's. En in de avond van de 3 maart, terwijl de brandweer bezig was bij de Schiestraat, toen zij daar bezig waren met de brand te blussen van het Bezuidenhout, kwam er een V2 neer op de brandweerlieden. Waarbij 10 brandweerlieden om het leven zijn gekomen. Een monument in de brandweerkazerne herinnert nog aan deze extra ramp bovenop de grote ramp van het bombardement van het Bezuidenhout. Links daarvan, links van dit monument, is een afbeelding van het monument wat staat in het ministerie van Buitenlandse Zaken. Op dit monument staan de namen van de meeste ambtenaren die omgekomen zijn bij het bombardement op Villa Kleikamp. De ambtenaren die werkten in het Centraal Bevolkingsregister aan wat nu heet het Carnegieplein tegenover het Vredespaleis. En rechts is een klein monument op de algemene begraafplaats aan het Kerkhoflaan. Bij dit monument dateert al uit de jaren 40, is opgericht door het gemeentebestuur van Den Haag. En hier is tot omstreeks 1985 zijn hier de herdenkingen gehouden van het bombardement op het Bezuidenhout. Bij dit monument liggen 117 mensen begraven die tijdens het bombardement op het Bezuidenhout om het leven zijn gekomen. 29 april 1945 betekende het overvliegen van de geallieerde vliegtuigen iets heel anders. De vliegtuigen brachten geen bommen, maar ze brachten voedsel. Voedsel dat werd gedropt op Duindicht of op vliegveld Ypenburg, zoals te zien is op de foto boven. Deze zeer verheugde jongen, iedereen was blij, het leek toch wel of de oorlog nu bijna voorbij was. Deze jongen, aan zijn arm zie je dat hij ook werkte voor de luchtbeschermingsdienst. Hielp mee, en dat deden ze overal, ook op Duindicht. De mensen van de luchtbeschermingsdienst verzamelden de voedselpakketten op de vliegvelden. En het voedsel werd uitgedeeld op centrale plaatsen in Den Haag. Is in de oorlog enorm getroffen. Het is een van de ernstig getroffen steden van Nederland. Niet alleen door de bombardementen en de V2-lanceringen, maar ook door de aanleg van de Atlantikwal. De Joodse bevolking was gedecimeerd en de stad bood na afloop van de oorlog een trieste aanblik. De opbouw van de stad is al in de oorlog ter hand genomen. Zoals in de Ripperdastraat, rechtsboven, en linksboven de nieuwbouw aan de Kiplaan, is al gebeurd in 1951. Maar al snel hadden de Duitsers besloten, we hebben de bouwspullen nodig voor andere zaken. En toen kon er niet meer opgebouwd worden. En bleven de verwoeste huizen de braak liggen tot na de oorlog. Na de oorlog volgden de grote wederopbouwprojecten. Zoals op de foto's ondertonen links. De wederopbouwproject in de Riostraat. Riostraat was door een V2-raket getroffen. Of rechts de wederopbouw in de Theresiastraat. En de Theresiastraat is zeer ernstig verwoest door het bombardement op 3 maart 1945.